Laten we stoppen met elkaar in dat soort hokjes te zetten. Hij is dit, zij is dat, zij is voor zo. Hou op, mens. En ga daarnaar op zoek, mens. En vanuit die verbinding kan je zoeken van en in welke richting zoeken we dan en waarom. In plaats van al te beginnen met het eindpunt of zoiets. Of voor jouw eigen angst dan maar te zeggen dat is een ander hokje of zo. Dat. Jij hoeft niet te passen in mijn frame. Vertel eens, wat bezielt jou? Een ontmoeting kan je inspireren en je blik verbreden. In deze serie, waarin bijzondere ontmoetingen centraal staan, gaan we op zoek naar antwoorden op levensvragen die ons allemaal bezighouden. Welkom bij De Ontmoeting. Hoe verhardt de wereld en hoe werkt dat door in jezelf? Kies je voor het stille midden of sta je op? En zet je een beweging in gang als verandering naar een mooiere wereld? In deze aflevering ontmoet Monique, Ruben en Daan. Ze gaan samen in gesprek om te ontdekken hoe we in een gepolariseerde wereld verbonden kunnen blijven en leren elkaars menselijkheid te zien met een zacht hart en open houding. Hey Monique. Hey, wat goed dat Hoi. je bent. Leuk je te ontmoeten. Ja, dat is wederzijds. Dankjewel. En met zoveel mensen om ons heen. Het is prachtig. Goedemiddag. Hey, Hey. kijk, daar Mag ik is je die- knuffel Ja, geven? natuurlijk. Maar je te zien. Nou, dat is wederzijds. Ruben. Nou, Nee, plaats. fijn dat jullie er zijn. Ja, nou hè. Ja, op jouw plek een beetje hè. Voor jou Onze plek, de thuiswedstrijd. plek van de Maar goed, mensheid. Ja. Ik voel dat we, en ik zie dat we in een wereld leven waarin gevraagd wordt een standpunt in te nemen. En op televisie zie je niet anders als het extreme links en het extreme rechts. Dus mensen worden tegenover elkaar geplaatst, gepolariseerd. En alleen al door het woord te gebruiken, polariseer je constant. Want je moet kiezen. Ik geloof daar niet in. Als je de verbinding met je medemens niet wil verliezen, dan moet je in gesprek blijven. En daar moet je wegen voor zoeken. Je moet nieuwsgierig blijven. Je moet vragen blijven stellen. Je moet ruimte maken in je eigen hart voor het anders zijn van de ander. Dus dat kan niet zonder gesprek. Wat een geweldige plek is dit. Ik Dankjewel. heb wel het gevoel dat de mensen, dat de wereld met ons meekijkt. We willen het vooral hebben over wat ons wakker houdt. Hè? Ja. Op dit moment in de wereld en met de mensen om ons heen. Hier in Nederland en op andere plekken in de wereld. En wat mij in ieder geval persoonlijk heel erg wakker houdt is het gevoel dat individualisme steeds meer de overhand heeft. Ja. En dat ongelijkheid steeds een groter ding wordt, wat individualisme ook weer in de hand speelt. En je ziet het in de laatste 10, 20 jaar, dat stukje, dat mensen trekken muren om zichzelf op. Polarisatie wordt steeds een groter ding vanuit de media, de politiek. En het is iets waar we blijkbaar bijna geen vat op kunnen krijgen, naar mijn gevoel. Het is iets wat best wel de verkeerde kant op lijkt te gaan. En ik ben er in mijn werk en in mijn persoonlijk leven heel erg mee bezig. Maar wat doe je als één persoon om dat tegen te gaan? En lig je daar ook echt letterlijk wakker van af en toe? Nou, ik heb vannacht niet goed geslapen, nee, inderdaad. Wat jij beschrijft herken ik. Een gebroken wereld. Ik denk dat dat eigenlijk altijd al is geweest. En het werkt soms verlammend op mij. In die zin lig ik er dan van wakker van, ja, wat kan ik doen? In een wereld die aan het vergaan is. In mensen, wat jij ook zegt, die de verbinding met zichzelf en met anderen kwijtraken. En dat je je soms onmachtig voelt. Maar ik geloof niet dat we onmachtig zijn. Dat we wel degelijk iets kunnen doen. Een paar jaar geleden las ik een boek, Een gebroken wereld heel maken, van Jonathan Sacks. Een Joodse rabbijn die mij hele mooie dingen heeft geleerd. En wat hij eigenlijk zegt, is dat je allemaal een verantwoordelijkheid hebt. Nou, die heb jij, die heb jij. En daar kun je in ieder geval iets mee. Je kunt het verschil maken. En soms lijkt het iets heel kleins en onbeduidends. Maar dat kleine en onbeduidende kan iets heel groots worden. Het kan een soort kringen in het water die steeds groter worden. En als ik er zo naar kijk, dan haalt het die verlamming van het onderwerp af. En helpt het me om in ieder geval in beweging te komen.
24 jaar geleden was ik op reis en op een nacht droomde ik dat ik het Museum of Humanity bezocht. En wat me opviel, het was een heel groot gebouw en alles was kapot. Het was donker, puin, niemand leek zich druk te maken. Maar gaandeweg ontdekte ik dat het een metafoor was voor de staat van de wereld en de mensheid. En ik denk nu actueler dan ooit. We hadden het er al over in het gesprek. En dat was mijn startpunt om daar iets mee te doen. Dus wat ik ben gaan doen is, ik ben de hele wereld over gaan reizen. En ik ben mensen gaan portretteren zoals ik jou, zoals ik mensen zie. En ik zie gebrokenheid uit het museum, maar daaronder ligt iets prachtigs. Dat ik veel reis, dat helpt mij en in andere culturen komt om minder stellig te zijn over die van mezelf. En om mijn denkbeelden van zo moet het zijn, zo moet de wereld eruit zien, om die los te laten. Dat maakt ook dat je anders kijkt naar mensen die iets anders vinden. En dat is denk ik een mooi middel tegen polarisatie. Het creëert gewoon verbinding om het toe te laten. Iedereen doet toch vindt toch een eigen manier om iets te doen om een betere wereld te maken. Ik zou vroeger zeggen dat ik een klimaatactivist zou zijn, maar het is al lang veel breder dan dat. Ik denk dat ik mijn manier heb gevonden, maar ook dat wisselt steeds weer. Want ja, het is soms gewoon echt heel lastig en ik moet wel. Dat kan toch niet anders? Het is soms gewoon echt heel lastig en angstig om te voelen dat wat je doet geen nut heeft. Jij maakt uitgesproken keuzes. Ja, absoluut. Uitgesproken keuzes, ja. Wanneer je het over de stille midden hebt, dan zit ik behoorlijk aan de linkerkant. Een extreme kant, of wat sommige mensen misschien extreem zouden zeggen. En dan trap je ook op mensen hun tenen. Ergens is polarisatie op die manier, of dat is misschien dan het slechte woord. Maar ergens zijn die mensen die je heel veel hoort, die zijn wel nodig om voor verandering te zorgen. Ja. Je hebt iets wat we noemen de Overton window. Ik weet niet of jullie dat kennen. Dat is een theorie waar je dan, je hebt een raamwerk van dingen of onderwerpen die mensen normaal vinden. Mm-hmm. En alles links of rechts daarvan is extreem. Ah. Maar als er heel veel extreme dingen gebeuren, dan zie je dat raamwerk langzaam verplaatsen. Naar links of naar rechts. Jij geeft stem aan een geluid wat... Het is nodig. Het is nodig om uiteindelijk dat radicale midden waar je het over hebt, om het in beweging te zetten. Ja. Het is niet het enige wat nodig is. Je merkt dat er best wel vijandigheid is naar elkaar. Maar dat ligt niet aan mij en dat ligt niet aan die persoon. Dat ligt aan het systeem waarin we zitten, aan die polarisatie door de politiek, door de media, aan de kampen waarin we zijn gedrukt, de hokjes waarin we zijn gestopt. Terwijl eigenlijk willen we allemaal hetzelfde. We willen een gezond leven, we willen veiligheid voor ons en onze kinderen. We willen kunnen eten, we kunnen drinken, een dak boven ons hoofd. En als je echt met elkaar in gesprek bent en je praat gewoon rustig met elkaar, dan merk je ook al na 5 minuten, ja, eigenlijk willen we hetzelfde, maar we denken er anders over. En we dreigen dat te verliezen, die manier van met elkaar praten en dat we elkaar in het oog houden. En misschien hebben we het al verloren. Als ik jou vraag, wat staat er op het spel? Nou, dat vind ik heel mooi wat jij zegt. Uiteindelijk hebben we allemaal dezelfde behoeften. En misschien staat dat wel op het spel. Dat we allemaal gezien willen worden. En dat we, eigenlijk komen we veel meer overeen dan we denken soms. En we denken soms in extreme. Maar die behoeften die we hebben, die zijn eigenlijk gelijk. En dat is misschien wel het vertrekpunt. En misschien wel de basis. Om zo naar elkaar te kijken, om elkaar echt te zien, elkaar te vinden en misschien wel weer te vinden wat verloren is geraakt. Want dat staat er misschien op het spel, dat we elkaar gaan verliezen. En dat een extreem gaat worden en dat we niet meer naar elkaar luisteren en elkaar niet meer horen en elkaar niet meer zien. Letterlijk zien, hier. Ja. Als je je in de wereld van die ander verdiept, dat creëert verbinding. En hoef je het niet met elkaar eens te zijn. Maar daar zit voor mij de hoop in.
dat je in ieder geval een ander een keer aankijkt. En probeert te lezen. Niet alleen te horen wat iemand zegt, maar ook te begrijpen. Door te vragen, luisteren, verkennen. Ruimte maken. Ruimte maken in je hart voor een andere werkelijkheid. Namelijk hoe jij naar de wereld kijkt. Er is echt geen andere weg dan de ontmoeting. Ik moet met mensen blijven praten die ook anders denken. Want je kan niet in een echokamer blijven zitten met de mensen om je heen. Dat kan niet. Dat kan niet voor onze wereld, maar dat kan ook niet voor jezelf. Want hoe ga je zelf meer leren over de wereld? Of hoe ga je de wereld helpen als je alleen maar met je eigen cirkel bezig bent? Je moet met andere mensen praten. En je moet die ontmoetingen blijven starten, blijven forceren. En ja, ik vind dat wel ontzettend lastig. Die drempel is hoog. Maar het is wel wat nodig is. Ik laat me niet zo snel meer verleiden tot het zwijgen. Dus ik probeer echt mezelf vragen te stellen, los te maken van vooroordelen en oordelen en te doen wat op mijn pad komt. En dat kan, ja, in mijn geval zijn dat ook hele mooie dingen, keuzes waar ik heus niet trots op ben, maar dat komt gewoon op je pad. Dat je in het buitenland kan werken, dat je mensen in je huis op kan nemen. Maar kleine dingen tellen ook. Het komt tot uiting in 1000 kleine dingen om je te verbinden met andere mensen. Echt zien. Er zijn zoveel problemen en ik ben er zo erg mee bezig dat het heel mijn leven overneemt. Dus wanneer ik het heb over wakker liggen, over wat er gaande is in de wereld, heeft dat ook een effect of heeft het ook te maken met mij, wat ik eraan kan doen. Ik vind het heel mooi wat je zegt over positief blijven. Maar ik merk ook dat ik behoorlijk slecht ben in mezelf remmen. Jij zei net, ik weet niet wanneer het genoeg is. Dat raakt mij, dat zie je dus gelijk. Dat herken ik heel erg. Daar kan ik ontzettend van wakker liggen. Van niet wanneer is mijn leven gelukt, maar wanneer is het genoeg? Hoe vind ik die balans tussen mijn soort activisme en op de barricade springen en altijd je vinger opsteken en je verantwoordelijk voelen. Dat heeft ook een soort van eenzaamheid. Als je de problemen ziet, hè, wie het ziet, dan voel je je ook verantwoordelijk. Dus het geeft ook een soort van eenzaamheid. En ik vermoed zomaar dat veel mensen om ons heen het niet altijd met ons eens zijn. Of in ieder geval met de keuze. De wereld zal alleen veranderen door mensen die een offer brengen. En soms voelt het als een offer, doordat je niet alles uit het leven kan halen wat een ander misschien niet doet. En soms ook jezelf weg moeten cijferen. Zo voelt het in ieder geval. En het is natuurlijk niks als je het vergelijkt met het leed in deze wereld. En het geeft ook voldoening, laat ik eerlijk zijn erover, om van betekenis te kunnen zijn. Maar soms zie je het niet meer. Maar het is zo verbonden aan wie ik ben. Eigenlijk, ja, ik ga hiermee door tot ik neerval, denk ik. Het is een soort levenswerk geworden. En dat houdt mij wel op de been. Ik merk dat ik op een leeftijd kom dat ik verdriet ga krijgen voor een volgende generatie. Dat ik denk, oei, ik heb het gevonden, ik heb het bewerkt, ik had mensen om me heen die me dit lieten zien. Zijn wij in staat om een volgende generatie ook die hoop mee te geven, dat vertrouwen, misschien wel het vertrouwen mee te geven om je stem te laten horen op een manier die bij je past? Ja, ik denk heel andersom. Ik denk dat zij mij zoveel geven, die nieuwe generatie. Ja. Dat inspireert me zo, dat geeft me zo hoop. En dan kijk ik naar jou. Jij staat op tof. En je zegt tot hier en niet verder. Ja, dat is waar. Dus dan kan ik wel denken, ik heb het gevonden, maar regelmatig verlies ik het schijnbaar weer. En heb ik juist die jongere generatie nodig, die opstaan. En ik zie er echt een beweging ontstaan, dat ik denk, wauw, daar kan ik echt wat van leren. Wat mij hoop geeft en wat mij inspireert. Want jij inspireert mij en ik voel ook Goed om te horen. Misschien zeg ik het verkeerd, maar ik voel ook jouw boosheid misschien over wat er niet goed gaat. En hou dat alsjeblieft vast. Maar laat het je niet het onderspit laten delven. Dat je die boosheid op een gegeven moment om kan zetten in nog meer hoop. En dat het een positieve drive kan worden. Maar dat begint bij verontwaardiging. Het begint bij boosheid. Van dit is niet oké. Ja. Toch? Want anders kom je niet in beweging. Als je denkt, nou, dat is allemaal goed. Maar
je moet ook zien dat het niet oké is. Ja. Ik denk ook dat dat stille midden, ik heb er ook een hekel aan het woord stille midden. Want ik vind dat we radicaal moeten kiezen voor dit gesprek. Van wat heb jij nodig? Wat heb ik nodig? Ja. Hoe kunnen we samen verder? Ja. Want stil helpt niet. Nou, we hadden het er net even over in de donkere kamer die ik in het museum heb. Ja. En daar heb ik altijd de metafoor dat als je ergens het licht op laat schijnen, dan ontneem je eigenlijk al de kracht van die gebrokenheid. Want het komt in het licht en dat is natuurlijk wat je met z'n allen doet. En dat is denk ik het begin. En de wereld is duister, maar laten we in ieder geval een lichtje zijn en het licht op elkaar schijnen of op problemen. En al die lichtjes samen, daar kan je straks niet meer omheen. Het is echt jouw houvast. Deze manier van kijken is jouw houvast. Ja, vanuit het licht, ja. Het is zo makkelijk om te zeggen van hij doet dat fout, zij doet dat fout. Maar de moeilijkste weg, en misschien klinkt dat wel ingewikkeld, en dat is het ook, is om te herkennen dat wat een ander doet, dat dat ook in jou zit. En ik denk dat elk mens die keuze uiteindelijk heeft. Welk mens wil jij zijn? En niet een 2.0 of een 3.0, want het hoeft niet allemaal beter of meer. Maar wat wil jij laten zien? Wat wil jij in het licht zetten? Dus ik geloof oprecht dat als we elkaar blijven inspireren om dat te laten zien. En onderwijs is daar belangrijk voor, kerken, maar ook gewoon een samenleving waarin dat gebeurt, dan kan dat wel. En dan ervaar je ook je eigen kracht. We hebben het over zoveel mensen die anders denken. Ja. Hoe zorgen we ervoor dat al die mensen elkaar ontmoeten? Nou ja, ik kan daar antwoorden als Museum of Humanity. Creëren we allerlei omstandigheden waarin mensen uitgenodigd worden om elkaar te ontmoeten. En dat werkt schijnbaar aanstekelijk. Dat als je het één keer hebt meegemaakt, dat je denkt, oh wacht, dit is eigenlijk wel heel leuk om die activist of die pacifist te ontmoeten en het verhaal te horen. En ik hoop dat dat een soort olievlek wordt, waardoor dat gaat verspreiden. Dat je ontdekt dat ontmoeten zoveel moois brengt. Persoonlijk doe ik het door gewoon nieuwsgierig te zijn en eindeloos steeds te denken van nee, ik ben er nog niet, kan ik nog meer. Dus het is, als je het ziet, kan je het overal. Maar jullie doen dat hebben daar je werk van gemaakt. Nou, het helpt, Ja. als ik even tussendoor... Ja, want je dat mag kan zeggen. voor de kijker misschien dat je denkt, jeetje, georganiseerde ontmoetingen, dat staat heel ver van mijn bed af of wat ik kan. Maar je kunt het ook heel klein maken en begin maar met een toevallige ontmoeting. En ik koester die, zonder dat ik er iets van terug verwacht. En soms krijg je iets heel moois daarvoor terug. En dat maakt het misschien ook bereikbaarder, om misschien weer even de positieveling uit te hangen. Ook die kleine ontmoeting kan waanzinnig mooi zijn. Ja. En misschien is die andere er wel voor jou in plaats van andersom. Die drempel is voor mij zo hoog. Het klinkt zo mooi en ik wil dat zo graag, maar ik ken mijn buren bijvoorbeeld ook helemaal niet. De angst zit hem in hoe andere mensen over je denken. We zijn hele sociale wezens. Dus eigenlijk alle onzekerheid die je hebt komt door andere mensen. Of door jezelf, maar hoe andere mensen naar je kijken. Dus die drempel is wel behoorlijk hoog, omdat we het niet meer met elkaar doen. We praten niet zomaar met elkaar. En dat gemeenschapsgevoel zijn we kwijtgeraakt. Dus dan zit er wel een angst voor mij in om dan zomaar iemand aan te spreken. En toch, als je het doet, voel je je daarna supergoed. Je voelt je echt heel erg goed als je gewoon met iemand hebt gepraat die je helemaal niet kent en dat het een leuk gesprek was. Maar ja, doe dat maar eens continu. En duw jezelf maar eens in dat ongemak. Lang van elkaar ontmoeten, dan haal ik even Dirk de Wachter erbij. Hij hangt hier naast me. Hij heeft het heel vaak over Levinas. En Levinas, dus misschien wel weer van Levinas, die zegt eigenlijk, wij zijn in de blik van de ander. Dus door de ander in de ogen te kijken, krijg je zoveel terug. Want het werkt als een soort spiegeling, een reflectie. En uiteindelijk helpt het je om minder met een oordeel naar de ander te kijken waar je normaal met die grote boog omheen zou lopen. En ik denk dat de wereld dan mooier wordt als we dat toelaten.